Google Workspace biedt een aantal interessante features die speciaal zijn ontworpen voor grote organisaties. Grote organisaties kiezen voor Google Workspace omdat het een veilige cloudoplossing is, die samenwerking echt op één zet. In de afgelopen jaren hebben wij als Nexovate Google Workspace geïmplementeerd bij innovatieve organisaties zoals Coolblue, Young Capital en OLX. In deze video zoom ik in op een paar features die jouw organisatie nog een stuk veiliger maken. Google Workspace komt in verschillende versies, met elk eigen features. Zo zijn er 3 business licenties en een aantal enterprise licenties. De belangrijkste tools zoals Gmail, Google Docs, Sheets en Slides zitten in alle versies. Maar de belangrijkste versie voor grote organisatie is Google Workspace Enterprise. Met deze enterprise features zijn we dagelijks bezig voor onze klanten, die soms 1000 tot 10.000 medewerkers hebben. In het Enterprise pakket zitten de meest uitgebreide beheerderstools en ook de meest uitgebreide tools voor security. Maar ook bijvoorbeeld het kunnen joinen van Google Meet sessies met maximaal 250 personen en het delen van deze recordings. Een van de tofste features in de Enterprise versie van Google Workspace is Context-Aware Access. Hiermee regel je wie toegang heeft tot wat en wanneer. Via policies kun je regels opstellen om je organisatie extra te beveiligen. Je kunt op basis van een aantal attributen policies aanmaken. Denk hierbij aan IP-adres, locatie, de versie van het besturingssysteem van de gebruiker, beveiligingsstatus of bijvoorbeeld als het gaat om company-owned devices. Een concreet voorbeeld. Als collega's op slecht beveiligde apparaten toegang krijgen tot Google Drive, ontstaat er een groter risico op een datalek. Via Context-Aware Access stel je in dat collega's alleen toegang krijgen tot Google Drive als hun computer up-to-date is. Of alleen wanneer de harde schijf encrypted is. Dat is veiliger als een laptop gestolen wordt met aan boord gevoelige gedownloade informatie. Context-Aware Access is veel breder dan alleen Google Drive. Policies kun je namelijk instellen voor bijna alle Google Workspace apps, maar ook voor third-party SAML apps. Met Data Loss Prevention voorkom je gegevensverlies. Wie zijn de zwakste schakels in een organisatie? Je denkt er misschien niet gelijk aan, maar uiteindelijk zijn wij dat zelf, de gebruikers. IT-beheerders krijgen via Data Loss Prevention, afgekort DLP, controle over wat er wordt gedeeld in de organisatie. Net zoals bij Context-Aware Access kun je regels opstellen, organisatiebreed of bijvoorbeeld per organizational unit. Je kunt bijvoorbeeld regels opstellen dat gebruikers gewaarschuwd worden wanneer ze bestanden in Google Drive extern willen delen. Maar je kunt ook hele geavanceerde regels opstellen. Denk hierbij bijvoorbeeld aan het voorkomen dat bestanden die voldoen aan bepaalde triggers gedeeld worden. Je kunt die triggers zelf ingeven als admin op basis van een woordenlijst. Op die manier kun je voorkomen dat gevoelige informatie, zoals paspoortnummers of creditcards, gedeeld of gemaild kunnen worden. Ten slotte stelt DLP je in staat om te kijken waar je zwakke plekken in Google Drive zitten. Zijn er bijvoorbeeld heel veel bestanden extern gedeeld? Deze policies en triggers vormen soms een oerwoud en daardoor zie je door de bomen het bos niet meer. Samen met jou kunnen wij je wegwijs maken in deze materie, om zo de IT-security in jouw organisatie naar een hoger niveau te tillen. We hebben een aantal nuttige enterprise features besproken, maar er zijn veel meer functionaliteiten die nog onbesproken zijn gebleven. Denk hierbij aan Secure LDAP, Workspace Analytics in BigQuery, Access Transparency. Een overstap naar Google Workspace lijkt misschien een flinke uitdaging voor een grote organisatie, maar met de juiste begeleiding en change management kan het soms al in enkele weken gerealiseerd worden. Juist door de Work Transformation Enterprise specialisatie die Google ons toegekend heeft, weten wij als geen ander je goed te begeleiden in dit traject. Pleeg gerust een keer een kennismaking in om de opties voor jouw organisatie door te nemen. Tot snel!